Nou, goedemiddag. Goedemiddag. Mag ik me voorstellen, Rens Holbera, energiecoach. De meeste mensen tochten de oronieren net in je zo naai. Eten sieren, een lampje aansteken of een draai aan de thermostaat. Maar toch de hege energieprijzen worden mensen gedwongen om bewuster te worden van haar verbruik. In Noord-Eerst-Friesland en Dantumadio helpen de energiecoaches daarbij. Ja, het is aardig drukte. En ik ga ongeveer een 300 adressen hebben, waarvan ongeveer 150 hier en 150 keer. En er is een pruttige vraag naar. Het zit als vastgeklikt aan de radiator, aan de achterkant. De radiator die straalt in warmte naar voren, daar en naar achteren. Daar. De warmte wordt reflecteerd op de folie, waarom naar de radiator daar, waar de moeren net warm wordt. De energiecoaches bezieken mensen vooral bewust te maken van hoe en wat zij aan energie verbruiken. Met lietse ingrepen kan bij gewoon mensen al een soort besparen worden. Die hebben ook een stroomverbruik van goed 2300 kilowattuur. En daar ben ik heen geweest met ledlampjes. En die gaan nu het lichtverbruik al wel met 400 naar beneden halen. Dus als dan rekenen aan met dit energieplafond, dat die stroomprijs 100 cent is, dus de 400 keer die 100 cent is 350 euro, is dat bijna 30 euro in de maand bespaar je kerst. Het gaat toch om serieuze Het bedragen. gaat om serieus geld, ja, vooral voor deze prijzen. En als je voorstelt dat de stroomprijs nu op 100 cent aanstaan, dan hebben wij 2 jaar wel om, hebben we daar nou de gas voor die prijs. Dus het is absurd. Een soort mensen in de regio zitten of komen in financiële problemen door de energierekken. Van mensen met een leeg inkomen had de gemeente een energietaslag beschikbaar. En nu in totaal 1300 euro wat er dit hier uitkeerd wordt. En zet het nou lijkt het exact om 1300 euro met dat mensen onvredig kennen. En ja, dat gaat om een 1900 mensen die dat tot nu toe onvredig hebben. Die 1900 onvragen in Noord-Eerst-Friesland binnen nevens de Fries nog maar het topje van de ijsberg. Wij denken dat dat breder is, hè, dat er meer mensen binnen die zo'n mooi energiearmoede te maken hebben. Hè, dus hege energielesten. Daardoor had je moeite hebben om in je dagelijks onderhoud te voorzien. Sommige mensen die het altijd heel goed hoor. En de middeninkomens zijn ook aan de beurt, Alex. Ik met de energiecrisis. En we winnen altijd dat we altijd een contract afsluiten konden. En dat we dan via bijvoorbeeld gaslichtbekomen per cent bonus kregen en that's it. Maar die energiecontracten minder al je dat meer. En dat zaken al je voort. En iedereen heeft op een variabel tarief. En het maar door. Of het energieplafond voor huishoudens voldoende is, maar de komende maanden nog maar blikken. De oproep van de energiecoaches bloot. Zoek je contact als er net uitkomst en wees die bewust van die verbruik. Dat ben ik ook van plan. Het is gewoon nu dagen om het te doen.